Daar organiseerde Robert Sponsor CO2-neutraal afgelopen zomer een two-seater-evenement, waar het publiek massaal op afkwam. Aan Robert de eer om in het middelpunt van de belangstelling te staan, wat hem prima afgaat, en met een aantal speciale genodigden van de sponsor over het circuit te rijden. Maar eerst waren de fans aan de beurt. En dat betekende, precies, heel veel handtekeningen uitdelen, handen schudden en poseren voor foto's. De vaste groep ook al, die steeds terug met die oranje pruiken. Die waren ook bij de debuut en opruimen. Die gasten die verdienen gewoon een beetje publiciteit. En de rest is leuk. Ik probeer ze allemaal te helpen. Het is helaas helemaal. Jij moet mijn handtekening leren, kan jij lekker een beetje. Laten we maar eens kijken wie er achter Robert in de two-seater plaats mag nemen. Oké. Okay. Oh, ik heb er zin in, joh. Ja, ik vind het helemaal leuk. Hoeveelste ben jij? Vierde. Bridget is dus één van de gelukkigen. Hoe voelt dat nou? Ik vind het onwijs leuk dat ik het nu eindelijk ga doen. Ik was vorig jaar in Monza bij Formule 1 rijden. Ja, dat geluid alleen al, dat kan je niet uitleggen. Daar wil je zo graag in en ik hou zo van snelheid. Ja. Waarom doen we dit? Ja, ik omdat ik dit heel graag wil. Het staat bij mij op nummer 1 met de dingen die ik wil doen. En je bent ook zo'n autofreak. Heb je die 6-serie? 6,45 van jou. Wat een aanzoek ben jij. Ik zelf vlieg met een vliegtuig. En ik vind het geweldig. Hoe sneller, hoe beter. Ik vind het geweldig. Bridget maakt zich intussen klaar voor haar rit met Robert. Ze zal zo meteen eindelijk kunnen beleven hoe het is om in een Formule 1-wagen over een circuit te racen. Terwijl Bridget met Robert haar rondjes rijdt, vertelt organisator en initiatiefnemer van CO2-neutraal Hans Nomen over het idee achter dit two-seater-evenement. De bedoeling van Terra Vitalis was om natuurlijk... Hoewel een Formule 1 two-seater minder pk heeft dan de eenpersoonsuitvoering, slechts zo'n 700, zijn de G-krachten vooral in de bochten toch nog aanzienlijk. Het is dan ook niet voor niets dat je eerst medisch gekeurd moet worden voor je überhaupt in mag stappen. En dan zit je nog niet eens comfortabel ook. Zeker Robert niet, die met zijn armen tegen de benen van de passagier zit. Lastig sturen dus. Dat alles neemt natuurlijk niet weg dat het een meer dan fantastische ervaring is. Wat is dit gaaf, man. Jullie moeten allemaal een keer. Hoe hou jij dat vol, Robert? Ik sta nog helemaal te zeker. Het is echt te gek. Dan is Gordon aan de beurt. Roos staat mij toch het beste.